Januari, 3 en met 20 januari. Kijk uit voor je wekelijke lezing, omdat dat vertelt je wat te verwacht in de komende jaar. STEENBOK, de eerste 2 weken is zo goed. Eerste 2 weken tot de middel van de derde week van wekens dat je bent in je eigen solar energy vibration. Nieuws voor jullie. Eerst ga ik zeggen humor. Jullie STEENBOK zit te lachen over een situatie wat je vrienden en kennis heeft gedaan. En het is zoals vrienden en kennis van jou af een gaat geboren voor jou en ze is nou allemaal daarin gevallen. En je humor jezelf over de hele grote spelletje. Oké? Omdat je vrienden het gepleasure zien kan dit iets en ze is nou allemaal daarin gevallen. Service. Sommige van jullie twee STEENBOK recognize dat een maakvrouw of een maakman heb je opgelegd voor service dat je hebt gedaan voor ze hebben niet betaald. En het is een problematische situatie dat komt op omdat je komt achter dat een maakvrouw en een maakman heb je helemaal opgelegd, oké, voor services. En je gaat even recognize, nee, ik ga niet betalen omdat jullie hebben geen werk gedaan. En ik zie een corporation is zeer deceptief, die man. Ik vind dat die man moet geen zaken doen. De corporation is niet van op de hoogte wat ze doet. En ze draagt een situatie uit en dan stuur een rekening. Nee, je hebt geen service gedaan. Iemand anders moet het overnemen om de service te creëren. Dus ja, je kan alle de dingen sturen. Maar ik bedoel, deze maakman en vrouw, die spoort echt niet. Ze zetten criminal. Niet iedereen moet je zaken met doen. En iedereen moet je zaken met ingaan. En als je gaat even service vragen van mensen, ga even kijken wat anderen hebben te zeggen over ze. Omdat deze corporatie moet helemaal gesloten. Oké? Het is een situatie dat het duurt 2 jaar en de mensen hebben de problematische situatie niet opgelost. En het is niet een problematische situatie. En dan die stuurt een factuur. Oh, dus je gaat veranderen ergens anders, maar je hebt geen service gedaan. Je bent een criminal en een oplichter. Oké, imagination. Gebruik je eigen gedachten om te creëren. Hobby's. Oké, iets dat je vindt leuk om te doen. En dit is wat ik zeg, dames en heren. Je zit thuis, je hebt geen werk, je werkt vanuit huis, je hebt extra tijd. Ga even je hobby doen. Oké, ga even een YouTube video gaan creëren. Je gaat even zien, je wordt betaald daarvoor. Oké, en niet de slechte dingen wat jullie zetten daarop. Want ik was in de Verenigde Staten en ik kijk op YouTube Nederlands en ik denk, oh god. Ik schaam me dood. En dat is de reden waarom ze hebben gestopt te betalen voor advertisement op YouTube in Nederlands. Maar ze doet het voor de mensen dat hebben de meeste kijktijd en de meeste wachten. Dus, dames en heren, als je bent goed met iets, kunst, whatever. Maak een YouTube kanalen, dat helpt je ook voor mensen dat maken ze eigen spullen. Fair, bangheid. Je bent echt niet bang. Het is zoals als jullie STEENBOK recognize. Nee, ik ga niet meer bang worden. Ik sta op voor mijn recht. En ik laat niemand over mij lopen. En ik denk dat dit is zo prachtig voor jullie STEENBOK. Vanwege sommige van jullie STEENBOK denk, ja, dit was toeval. Toeval, oké? Diefstal is in the environment. Diefstal. Waar mensen recognize dat een inbraak kom je achter wie heeft het gedaan. Een diefstal dat is career heeft mee te maken met een kreef en een scorpion. Een kreef heeft multiple contracts gecreëerd onder je naam en hebben een heleboel geld genomen. En mensen hebben dat achterkomen gezien. Oké, zie, eten. Eten. Oké, dus ik ga het dus even afmaken. Ik eind mijn video niet. Oké, dus daar is een problematische situatie met de corporatie, institution met je kind. Dus kan een ziekenhuis of zo. Soms of een problematische situatie, maar het wordt
opgelost. En ik zie een corporation institution gaat u en je kind beschermd van een problematische situatie dat was creëerd. Dus een corporation institution beschermt jullie en je kinderen en dat is best wel goed. Dan als wij bekijken de tweede house is een situatie met een star. En de corporation institution recognize dat je kind was verbruikt of je kind data en informatie was verbruikt. En een corporation institution nou ga je beschermd van een zeer oneerlijk groep van mensen dat heb je kind data en informatie verbruikt en die gaat de kind beschermd en de informatie. Dus gefaciliteerd kan een school, het kan onder corporation, een ziekenhuis of zo, waar je kind data en iets was gelekt, dat soort van ding. Dus gefaciliteerd daaraan. En nou, een groep van mensen hebben echt pleasure seek en neem documentatie en data dat was niet voor ze. Het komt nou boven water. Mensen recognize dat een Leo. En de vrienden en kennis, we praten over een Leo. Yes, het is een Leo. En het hebben data en informatie van jou gekregen. Dat was niet van ze. En ze hebben deze persoon gepakt voor de oneerlijkheid. Omdat ze gebruiken, ze proberen je data en informatie te gebruiken. En die persoon gepakt, oké? It's as if deze person just think that, oeh, ik smile en mensen kijken en denken, nee, dat ben jij niet. Dat ben jij niet. This is the person, that is niet je foto, dat ben jij niet. Dus de Leo wordt gepakt, omdat de Leo probeert jullie data en informatie te access of te verbruiken en ze wordt gepakt. En dat is de humor, want de humor is dat deze Leo gaat en gaat en gaat en eindelijk ze is nou goed gepakt. Je staat stevig in je schoenen tegen een oude koppel. En deze oude koppel is een spiritual partner. Die zijn spiritual. Ja, er is niks mis met deze koppel. Deze koppel is iets wat je kent van een vormen, een leeftijd daarvoor en deze koppel. En deze koppel heeft iets gedaan, je staat stevig in je schoenen. Een problematische situatie met een dokter in een onderland of een dokter van een onderland. Some sort of a problematic situatie dat je gaat stevig in je schoenen staan en zegt, luister, ik vind dat dit is niet de manier, ik ben niet goed behandeld, bla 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 bla. Maar ik zie je gaat tegen de persoon staan en zegt, luister nou, ik voel me niet goed. Ik heb aan 1 tablet gezeten voor zo lang. Het helpt niet, het werkt niet, is goed. Ik vind het fijn, oké? En ik zie dat jullie gaat op zoek naar andere hulp. En dat is goed. In je huis van je geld, een steerman heeft een heleboel geheim. En dit kan een bank man of een man dat heeft access naar mensen data. En deze steerman heeft iets gedaan en je wordt succesvol overkomen deze steerman. Omdat mensen recognize dat deze steerman probeer je op te lichten. Oké? Is zoals dat deze steerman wil geld van jou en probeer je op te lichten. Omdat hij weet dat je moet het geld krijgen en probeer je op te lichten. Dus wees voorzichtig. Een oude marktvrouw wordt gepakt voor een diefstal. Een oude marktvrouw heeft een diefstal gepleegd en heeft een heleboel geld van je zaken genomen onder valse benodigdheid. Het is zoiets als je hebt een ondernemer en deze persoon heeft gefraudeerd en neemt geld dat jou zullen, dat moet voor je zaak komen. Het is een situatie waar een man-koppel dat run some sort of a zaken hebben jullie opgelicht, heleboel geld. En mensen komen daarachter wat deze maatkoppel heeft gedaan. Ik weet het niet. Als je gaat mensen oplichten, het is beter dat je geen zaak creëert. STEENBOK in je huis, het zit goed. Sommige van jullie STEENBOK. Als je bent op zoek naar een nieuwe baan, yes, deur gaat open voor jou. Je krijgt some sort of a break. STEENBOK, je had een heleboel posts verloren en mensen gaan nou recognize dat de post ging ergens anders. Daar was iemand dat zat on je post en iemand anders
sat on your post. En zo is het de overheid recognize dat, hey, twee personen met hetzelfde naam, maar de post van die andere persoon ging naar die andere huis. En mensen gaat even achterkomen dat bij PostNL, there was iemand dat was betaald on post, dat was voor iemand anders, omdat iemand data informatie was gekopieerd. En die hebben iemand bij PostNL betaald om on alle de person post bij een ander adres te afleveren en ze wordt gepakt. Oké? Dat is een situatie waar jullie STEENBOK mis je post. Heleboel posts wat je moet krijgen. Je vraagt PostNL en iemand in de post, dat werkt in PostNL, zit je mail naar een ander adres te sturen. En mensen in de overheid komen achter wie en hoe is dat geweest. Goed nieuws voor jullie, omdat een post dat je hebt gemist en post dat je moet krijgen, komt naar jou naartoe, oké? Verdriet voor een tweelingvrouw, some sort of a diefstal, en een tweelingvrouw probeert een diefstal te balanceren, omdat de tweelingvrouw recognized dat je was opgelicht heleboel geld, en de tweelingvrouw stond stevig in zijn schoenen om dit even in balance te brengen. Oké, so deze tweelingvrouw recognize Jezus. Dat is niet de persoon en de mensen hebben die vrouw opgelicht heleboel geld, en een tweelingvrouw gaat echt in haar oudste alle geld gaan even gaan opzoeken, omdat deze vrouw recognize dat jullie STEENBOK was opgelicht heleboel geld, omdat iemand anders heb je data, je informatie krijgen, oké? En ik zie dat ze gaat van haar oudste jou om te helpen. De goed nieuws komt over geld. Je laat en behind ook some sort of a contractual overeenkomst en je krijgt heleboel geld terug. Je recognize dat mensen was niet eerlijk en oprecht. Sommige van jullie zijn scheiden en je krijgt alimentatie. Dus je geld zit goed voor jullie STEENBOK in deze maand. Dan zien wij STEENBOK die heeft ondernemer. Het komt goed. STEENBOK dat werkt met groep van mensen. Je gaat heel veel verdiend in de maand van januari. Dus zit goed. STEENBOK dat mensen had geld voor jou dat was oud. Die gaat geld terugbetalen in de maand van januari. Dus weet je, zoals je hebt iets verkocht en de geld, je wacht op de geld, 9 van Pentacles, de geld komt terug. En je wordt blij dat mensen recognize hoeveel ben je opgelicht. En je bent blij. Niet vergeten om dankjewel om te zeggen tegen de mensen dat heb je geholpen. Omdat STEENBOK, weet je, mensen zoals in de overheid dat zien dat een ontrek en die help je altijd zeggen bedankt voor de help. Oké, je moet altijd bedankt zeggen. Mensen neem gewoon een noot zeggen tegen deze mensen in overheid instantie. Bedankt voor je steun en de hulp. Omdat ja, het is niet dat ze moet je helpen en ze helpen je. Ze moeten zeggen bedankt. Especially mensen bij de belastingdienst en dat soort van ding. En ik wil dat mensen stoppen over mensen dat werken bij de belastingdienst, oké? Vanwege dat de mensen zijn ook humans, oké? En iedereen maakt foutjes, oké? Maar ik moet zeggen dat daar zijn mensen als die vragen op voor dingen, je geeft het direct snel en aan, je hebt geen probleem, oké? Die mensen zijn mensen, oké? En corporation heeft niks mee te maken met iemand die werkt voor een corporation, oké? Dus je kan niet, nee. Omdat je moet realiseren dat mensen zijn mensen. Verandering. A tower moment is here for a crave. 16 is a tower moment. En met this tower moment, a rebirth komt voor je financial status. Dus als een crave zit je helemaal kapot te maken en heb je opgelukt helemaal geld. En a tower moment komt voor een crave. En met de rebirth, een new start, krijg je een new start to your financial status. Oké, dus als stier, een crave zit je echt op te licht, helemaal geld. Kleine contractual agreement, use je ondernemen.
En doet heleboel foute dingen. Oké? En dat is het. Ik vind dat de overheid moet mensen informatie beschermt. En niet dat iedereen gaat opvragen. Nee. Laat de person. En je weet de telefoonnummer. Iedereen in Nederland. Je moet even overheid.nl gaan aanschaffen. Alle Nederlandse. Ik vraag jullie alsjeblieft. Ga aanschaffen overheid.nl. Oké? Dan weet je als iets komt van de overheid. Oké? En ik vind dat de Belastingdienst moet mensen niet meer bellen. Maar hebben e-mailadres. En een e-mail dat je kan mailen. Nou, dames en heren. Als je helpt de Belastingdienst helpt je. Als je helpt de overheid, die helpt je. Nou, there is it's overheid.nl. Ga even aanschaffen een overheid.nl box. Waarom? Omdat daar krijg je alle je bericht van overheid. En daar heb je geen boetes niet meer te krijgen en dat soort van dingen. Whatever communicatie gaat door dat box. Oké? Alles gaat via internet. En ik heb het meerdere keer gezegd tegen jullie. Omdat die post en de mensen dat onze post leven, die zijn de mensen die je hoort, oh, deze persoon, you have how much pulse in the person, house gevonden en dat soort van dingen. Hoe kan dat nou? Heb je ooit gevraagd? Dat betekent dat die persoon spoor niet, of die hebben geen zin om te werken of wat. Maar hoe kan je mensen post in je huis meenemen wanneer is niet je? En ik denk dat als ze niet keihard even dat kan shut down. Dan, weet je, is zo dat nee. Als je neemt iemand aan de post, je moet iemand aan de post niet aangeraken. Oké? Dus, voor een crave, mensen recognize dat een crave echt een heleboel informatie, documentatie genomen, mensen post genomen en hebben een heleboel geld genomen. Dus een diefstal en die pakken crave en zodra je krijgt je post terug. Oké, en ik wil daar niet over gaan over de post, want 2012 sta ik even buiten, sigaretten roken, zegt die postbodem, oh, ik weet niet dat je was vanuit Amerika. Oh, ik denk. Dus ik was verbaasd. Ik denk, hey, mijn pols, wat ga je nou door mijn pols? En Florida, en hoe weet je dat nou? Weet je, en dat is het, dames en heren. Ik vind dat is niet wat een postbodem is niet. Je weet niet, nummer 1. Als ik sta buiten en ik zie een postbodem aankomen, ik doe de deur dik. Ik zeg, gooi de post door de door. En het is iets wat postbodem moeten leren. Geef niemand post zo in de aan, omdat je weet niet als de persoon woont op de adres. Oké? En ik vind dat iedereen moet even aanmelden bij post.nl. Dus mensen weten wie je bent en waar je woont. Oké? Zodat je kan koppelen met die gemeentehuis om te zien waar je woont. Omdat andere mensen nemen mensen post. Oké? Dus verdriet voor deze crave. En ik heb geen gevoelens voor deze persoon. Vanwege dat deze persoon zit gewoon helemaal mensen op de licht. Oké? Ik weet het niet. Wat hebben je ouders verleerd? Whatever. Nou, this is the meest positive. Sommige van jullie STEENBOK hebben gediagnosed, wordt fout gediagnosed. En ik zie dat de dokter gaat daarachter komen. De dokter gaat even bekijken en recognize dat een heleboel van jullie STEENBOK was fout gediagnosed. Een heleboel van jullie gaat even recognize, omdat als je ziet, there was an under doctor here in the 9th house. And it is so, it says you have confrontatie met deze dokter, vanwege door je zit een tablet dat niet werkt, je voelt je niet goed, en je zit het om te zeggen, niemand luistert. En nou deze vrouw gaat echt bekijken en recognize dat je was fout genomen, of die medicine dat je gebruikt, het werkt niet. En deze dokter gaat even maatregelen nemen om even de juiste medicijn aan jou te geven. En ik zie je bent dankbaar. En ik zie dat deze vrouw gaat recognize Jezus. Het had meer problemen voor die vrouw of die man te creëren. Omdat
hij of zij was niet goed gediagnosed. En dit is wat ik zeg altijd. Dames en heren, als je voelt dat het medicine werkt niet met jou en dat soort of ding. En je geeft het door. Oké? Je moet niet slik iets dat maakt je niet goed voelen. Want wat is de reden? Je voelt je niet lekker, je slikt iets en het maakt je erger. En ik zie dat de dokter gaat echt zien precies wat is aan de hand met jou. Dus dat is goed. Voor sommigen van jullie, iemand in de overheid, instantie, een ambtenaar, vrouw gaat even zien hoe slecht je wordt behandeld. En deze ambtenaar vrouw gaat even jou helpen om uit some soort of een situatie uit te komen, oké? Dus, zelfliefde is de meest belangrijk. Schrijf je nummer op, 55, 77, 66. Avontuur, genezing. En je bent op zoek naar jezelf en op zoek naar een nieuw career path, oké? Dus de spirituality, dat is wanneer mensen is 45 of 40 en recognize, oké, ik heb alles en nou. Oké, this is it. Oké, 55 is avontuur. Verdriet tussen u en een scorpion. En genezing. En this is in the 12th house. En de 12th house is de house van karma. Je karma is te genezen met mensen. En this is good. Oké. Meest belangrijke dingen is manifesteer. Leer te manifesteren. En laat los van een contract dat levert niks op. Deze contract laat los van een weegschaal. Een weegschaal is niet goed bezig. Beëindig de connection met een weegschaal. Je moet geen meer contact met een weegschaal doen. Omdat deze weegschaal is niet in je voordeel. Deze weegschaal is zeer sneaky. Tweegezicht. Oké? En je moet even opletten. Oké, laat los. Deze persoon is niet goed voor jou. En het is in de house van de weegschaal. Weegschaal is contract. Oké, laat het los. Ik hou van jullie, maar ik moet gaan eten. Mijn eten wordt koud. Ik wens jullie een fijne maand. Oké, namaste. Tot de volgende keer.